Het is voor het eerst dat er een oersjochmak is van de geschiedenis van het Nederlandse keramiek. We hebben heel veel keramiektradities, 4 grote. En die stellen we centraal in deze tentoonstelling. En dan gaat het met name over hoe het in de wereld terecht is gekomen. Dus niet alleen in Nederland, maar hoe het geëxporteerd is en het daar ook weer invloed heeft gehad. Speciaal voor de uitstalling is onderzoek dien. Er is een boek van maken. De uitkomsten binnen verrassend. We weten al heel veel, bijvoorbeeld over Delftsblauw, maar ook over Art Nouveau keramieken. Beide tradities waren er op de hoogtepunt ongeveer 30 fabrieken in Nederland die dat maakten. Elke fabriek heeft wel zijn eigen boek gehad, zijn eigen monografie. En in elk boek lees je ook wel, ja, het werd ook heel veel geëxporteerd. En die export ging je onder oren vanuit Haas naar Polen. Dansk is natuurlijk in de Tweede Wereldoorlog vernietigd. Maar dus er is veel ook verloren gegaan. En dat er die dure stukken naartoe waren gegaan, dat wisten we. Die zijn ook gekoesterd door Poolse families. Is van generatie op generatie overgegaan. Maar in het Archeologisch Museum waren dus scherven te zien van recente opgravingen. En daar kwam uit naar voren dat het dus ook heel gewoon goed naartoe ging. Gewoon ontbijtbordjes, altaarvaasjes. Dus we hebben nu in de tentoonstelling ook een heleboel scherven. Het museum hoopt met de uitstalling aan 60.000 bezoekers te lokken.